Ekran! Ekranen geef niet op, als wanneer waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennenleren. Welkom, lieve vriend. Welkom tot het programma Ekran. Dankzij dat u van jou erbij bent. Eingeschaltet hast. Mijn naam is Eduard Giesbrecht. En welkom, Justina. Justina, wie bent het eerste Mal hier niet zo? Sí. Zo, veel die goud hier manke ans. En wie willen van jou die Geschichte, die Zeugnis hier? Kannst du einfach mal vorstellen, wo du geboren bist, wo du abgewachsen bist? Sí, hallo, hola. Mijn naam is Justina Wieb. Ik ben geboren en opgewassen in Vrechas, Colonia Riva Palacio. En ik had gewoond bij ik 11 jaar weer. Okay. En sie is dus een kolonie, ik glaube, alle kinderen, meeste, du kannst sie nicht veel van God, du kannst sie nicht veel van Jezus. En als ik, glaube ich, 8 jaar oud weer, ik zag op een woord, want ik had veel angsten in mijn leven. Ik had grote angsten in mijn leven, want ik had allemaal angst van dat Welt in wordt komen, of wat dan wordt passeren, wo ik weer gaan komen. Want ik dan 11 jaar oud weer, dan trok ik mijn ouderen uit de kolonie uit, weens problemen wat ik daar hadden en zo mooie ervaringen. En we trokken dan nu San Ramon, dichtbij naar San Ramon gaan. En dan heb ik door verwassen jaren gewoond. En dan weer dat ik door dat ik aanvang bald in de jeugd te komen. En bij mijn familie, we zijn bekeerd. Ik kan Jezus, we hadden geen goed familieleven, geen leven voor Jezus, dat we, mijn pa willen zeggen dat drinken. Okay. So, dat ging niet schijn, thuis niet. En wanneer du drinken erst in de familie erst, meestal ook dat du dan veel meer treurigheid erbij komt, niet zo? Zie, dus zo veel oneenigheid, strijd, geen vrede. Okay. So, in dit mank kommst du in de jugend aan. So, wo fühlst du die in ganzen, oder wo sagst du die selbst als Person? Geen weet. Ik als persoon zelfs, ik weet nog niet weet, ik weet me. Ik had zo'n leer in zelfs weet dat ik schäme me mank mensen te komen. Ik wil niet mal gaan dat mensen me zijn zullen. Ik wil me nog niet wezen, wenn ik voelt me niet weet. Wo sagst du den Körper? Sagt die Schmack, oder was glaubst du von die selbst? Nee, mir sagt mir kein Geschmack. Okay. Wenn ook als ik 10 jaar oud was, erleefde ik een abuso sexual. Een misbruik, oder ja, wo du sexual misbruikt wordt? Zie, ik werd seksueel misbruikt en dat werd zo'n treurig ding, wens ik wist niet. Ik wist niet meer dat het am leven zo'n juif, dat seks juif. Dat mensen dat Menschen dat worden doen. Ja, dat mensen dat willen. Ik wist niet meer dat zo'n juif. Ik was zo afschuwelijk dat ik wist niet meer dat mensen zich nog mal een beest geven deden. Dat ze zich nog mal kussen deden. Okay. So, nu musst du das ab diese furchtbare, schlimme Weg erleben, wo ein sexueller Missbrauch wie, oder wo du schlecht behandelt wirst. zie, en de persoon wat mij abuseerde, wat mij misbruiken deed, die zei te mij, leid die doel, en ik deed dat. Want ik had geen ahnung van wat passeren kan. En dat dat vindt zich allemaal te mij, dat du hast geen weet. Du best daar al misbruikt worden. Du hast geen alles weet. weggenomen, oder Zie. das ist okay. Wieder met dat, want ik dan in de jugend kwam, dan, en toen we dan de jugend fahren, dat weer, wo ik dan de jugend fahren, wo we ook de kerk fahren, dat weer in Las Palmas. En ik had geen gouden jugendervaring. Ik kwam in de jugend aan, ik weer, wens ik zelfs geen weet had, val ik me ook aan geen persoon weet, val ik ook dat geen persoon me schaatsen had, dat ik ook nog niet mank mensen wat weet weer. So, ik werd toen ook slecht behandeld. En dem dat die mij zeiden nerken deden. Dat die mij zeiden, du best maar, die lied er die voeren wat een super is. Die voeren wat, die lied wat ze bezinnig schijnt. En ik werd toen zo verspaard. En ook een zondag wat ik een ervaring had, wat die mij zo met steinen bekleedden deden. En
ganz mit ihr beschäftigt hadden. En ik had zoveel met steun bekleed gekregen dat ik een slamregen had. En dan zei ik te mij, ik heb vorig, ik vaart tweemaal maar te jugend. Ik was tweemaal maar een persoon die op jugend zijn. Wens van dit wat jugend is, dan ik vaart tweemaal maar te jugend voor. Ja. En dan ook leer ik een tante kennen, nachdem dat ik bij een schoffen deed. Zij werden Chris en zij luid mij immer waren aan. Kom dag moet te aanzien, ik kom te aanzien jugend. En ik wil niet, want ik had angst. Die dacht dat zelfs wat ik waren horen. Zie, en waar ik dan ook te jugend kom, dan komt het ook zo weet dat ik een novio had. Ik werd 14 jaar, meest 14 jaar. Dan kreeg ik een novio, wens ik zag in de live. Ik zag dat ergens wat naar mijn leven weer ganz slarig. Maar ik zag dat wat faal. Dat ergens een persoon, dat ergens wat dat part in mijn leven faal. Die was je schatz worden van Zie, ik wil je schatz zijn. Wo waren deze Geschichte dan wieder met deze vriend wat je had? Maar wo komt Jezus niet leven? Wat passiert wieder? Zo, daar is een vriend, ik zie viele jaren met den Töpje was. En aan dem mijn Geschichte met hem, wie wir pareja, wie wir taub, wie wir vriend. Maar in de werkelijkheid kwam hij nu mij, weens mij. Hij kwam met mijn papa te drinken. En hij weer ook een grote drinker. Okay. En zijn leven voor mij wird zeer veel bieten. En mij kniepen, dat ik daar dem heb blijven platen gekregen. Dat hij mij heeft schlamsen gebeten. En dat wird allemaal waar. Dat wird dus allemaal waar. De vriend zei te mij, dit is de leven. Dit is de leven wat du weet best. Dit best du weet. En daar tot ik kom allemaal, mijn zelfs wird kom allemaal leren. Maar bij deze tante, waar ik dan schoven daar, de luid mij allemaal waren aan. En de deed dat zo verke, dat ik, wat oneen wie. Ik had niet maar wat verder gegeven, wat ik niet wil. En ik wilde dat ook niet zijn, dat ik angst voor. Maar dat ik bloos niet voren wil. So ik deed dat eenmaal. En dan werd het toch ganz wat anders. De jugendleraar kwam mij opnemen. Die zei ik weer welkom. Am vrijdag dat ik gekomen weer. En dat werd een ding wat ik het eerste maal in mijn leven hier. Dat een persoon zich vrij, dat het mens zich vrij, dat ik wil weer. So toen val ik me goed. En ik kwam ook allemaal waar het treden gaan. En ik was al dat mijn ouderen ging in een centro de rehabilitatie. Ja, en wo ze je helpen waren voor een alcohol. Toen gingen mijn ouderen daar. En toen leerden zij Jezus kennen. Wauw, So, we bekeerden mijn ouderen zich. En wanneer zij uit dat heim uitkomen, dan kan ik een grote ändernis in mijn ouderen erleben zijn. En ik kan dan nog niet Jezus. Okay. En so, mijn ouderen zeiden dan, Tom, dat we stonden blijven op dat mat, wie wegtrekken van waar we nu wonen. Okay. So, dat is dan waar we nu weer neu trekken deuten. Okay. En hier ik dan leer ik dat kennen dat het impact verticaal campamento schrijft. Okay, ik raan je niet op campamento. Ik raan je niet op campamento, zie. En dan werd mijn eigen lood, het 2014 het campamento impact verticaal. Okay. Ik wil niet metvoeren. Maar die persoon wat mij dan aanloot, die blijven op dat. Kom toch met ons. En zo ik dacht me, dat hem gevoel waar ik voor. Ik voerde met. En dat ganze campamento, dat weer een feierdag. 2014 im juni, dat weer een feierdag, dat campamento. Ik kan den ganzen campamento niet werkelijk genijten, wenn ik weer met mijn vriend heb. En hij kan dat niet Jezus. So wat hij deed, dat we een ganze tijd was ik ergens apart zaten, alleen zijn. En ik weer dan met hem heb. Wenn ik wil hem ook niet sturen. En zo, op den laatste dag, 22 juni 2014. Oh, een zondag vermiddag, ik kan me denken. Zondag vermiddag, de laatste boodschap van den campamento. Toen werd het thema zo klaar dat, wanneer du nog niet Jezus kent, dat is nog die gelegenheid. En voor op dit campamento is het de laatste gelegenheid wat du hast. En ik weet op de boodschap, ik zat bij mijn vriend, en er werden zoveel mensen. En aan mijn gedanken weer dit. Hier zijn zoveel mensen. Mijn vriend is bezig mij. Wat waren die denken van mij? Wat die denken van mij? Dan zei de prediker, en wanneer du glaubst, dat du niet kost naar ver komen bent, hij had al alle aangeloot naar ver te komen, wanneer du glaubst, du kost het niet, dan nam wij den eerste stap, dat je broekstoel niet duinen. Dat wat Jezus voor die dan al duinen. So, dan dacht ik me zo, wanneer ik moet op een stap nemen, dat kan ik duinen. Dan vergat ik einfach van de mensen en nam den eerste stap.
Und ich darf auch nicht den anderen Stops nehmen. Der nahm Jesus für mich. Ich feierte. Ich ging nicht weiter. Ich nahm Jesus an. Das war ein von den größten Frieden von meinem Leben. Wenn es mehr als Jesus annehmen, ich kann vergeben. Jesus kam in mein Leben. Ich weiß dat nog zo krijg dat we zo'n bijzonder grote vrede. Ik leeg op het huis. En ik neem Jesus aan, want ik van op het knieën afstond. Ik kijk naar haar, ik spreid mijn arms uit. En ik dacht me zo, ik zie een love. Ik vlieg aan de love en ik kijk dus mal rauf. Op mijn voeten zijn nog op de eer. Maar ik vlieg aan de love en ik daar waren mijn arms uitstrekken. Wens de wind, die werd durch mij. Dat we einfach een van de beste erfaringen hadden van mijn leven. Kom je nog sehr krijg van den zin nog verder nachdenken. Wunderbar. So, wo ging dein Leben dann wieder, als du das wunderbar erfahren hast? Und zie, dann den Sonntag, ich bin so mutig, ich will bis nach alle Menschen das vertellen. Ich komme mit einem großen Frieden in Haus von den Kampfmomenten. Ich vertelle meine Eltern das, die werden so mutig. Die beten mit mir help. Und so dann den Abend, den Sonntagsabend, dann kommt mein Freund nach mir, nach einmal Sonntagsabend zu mir besuchen. Und ich werde so froh. So mutig en ik wil bis nach van dort reden, wens ik dat wie mijn vrede wat ik erleefd heb, ik wil bis nach dort zijn. En hij wil ook niet veel wat weten van dort. En ik zat ver aan op mijn stoel. En dan vroeg ik aan wens wat hij niet wil weten van dort. Wens ik wist dat hij weer een super was. En ik wist zo viele dingen van zijn leven, wat te kunnen zijn. Wens wat hij niet wil weten van dort. En dan zei hij bis zu mir, wann du wist. En dan zei ik wil die eine Frau stellen. En dus als du mij met ja beantwoorden, op mijn ogen checken, wanneer dat zo is. Du sollst mij wirklich die Wahrheit sein en mijn ogen checken. En ik weet niet wens wat ik dan deze Frau weer zo sterk in mijn kop, zo sterk in mijn hart. En ik checkte aan mijn ogen en vroeg hem, hast du met eenmaal een andere persoon in je leven, een andere vrouw, een familie, een kind, ergens wat? Dan checkte hij ganz aan de wens aan en zei nee. En dan zei ik had gezegd, je zou mijn ogen checken. En dan die roten stoot, en dan checkte hij mijn ogen en zei, waar nee. En dan zei ik hem, oké, ik wil die dat geloven, maar mijn hart gelooft dat niet. En zo weer dat dan den zondag, en dan weer dat den maandweek oben. Krijg dezelfde werk, ik nam zondag juist aan, den maandweek oben. En dat een van de eerste dingen wat ik dacht, ik zei, ik wil die frisse vrouw stellen. En dus zoals met hem gevallen de waarheid zijn. En ik vroeg hem dezelfde vrouw. En dan zei hij bloos te mij, wens wat vraagst du mij, wanneer du dat al weet? En in dat moment brak mijn hart. Ergens wie dat ik had dat al gewist, maar ik wil dat niet zo gaan. Mijn hart wil dat niet aannemen dat dat werkelijk zo weer. Zie, dan had hij een andere vriendin, die had een kind met de arm top. So, in dat moment brak mijn hart. Ik heb daar geraad, wijn dat, mijn hart weer twee breken. En dat wir dus in den Moment nach, wann de Feind an mir sagen, dat bist du. En ik word da über Gott. Wenn's in den Moment wird het für mich so, Jesus, ich habe die Feier, die er in mein Leben gegeben. Und das ist, was ich zurückgelebt hat. En, Wo setzt du dat von dir? Dat Gott mich hat uit een grote denker geholpen. Okay. Van daar weet ik dat niet Jesus God, dat Gott mij dat teruggeven daar op dat. Ik weet dat hij mij doorheen helpen daar. Wow. En van daar zie ik God zo dankbaar dat dat passiert is. Sehr schön von deinem Leben zu hören, Justina, wo du Jesus kennengelernt hast. Also, die Zeit ist zum Ende gekommen, aber hast du noch ein mutmerkendes Wort? Ich würde gleich zu sagen, für jede Person, die das hier nicht, wenn die Lehr fällt, wenn die ungefällt, wenn die findet, die immer weiter sein, dass du bist nicht wert, oder du hast vielleicht nicht den Selbstwert, und wenn die alle Dinge in deinem Leben auch so fehlen, und dort ist es dort ist nicht, was Jesus von dir sagt. Jesus gibt sein Leben für uns, so viel wert, sagen wir an, so dass es nicht, was die Welt rund um uns sagt, und was die Menschen sagen, wo die diese sogar fehlen lässt. Jesus schätzt die und Jesus läuft die. Vielen Dank, lieber Tahira. Mag Gott die segnen und haben eine gesegnete Weg. Bis nächstes Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.